Ben een elastiekje vergeten, jongens. Heel irritant. En dit was echt mijn craving de eerste paar weken van de zwangerschap. It's magic. It's magic. De oogschaduws werken gewoon heel fijn allemaal. Zo, mijn maag knort. Love this. Yay. Hallo, goedemorgen en welkom bij de derde Vlogmas. Het is vandaag, ik moet niezen. Oh. Het is vandaag zaterdag en Marco en ik gaan de dag starten met sporten. Dat hebben we allebei echt 2 weken of zo niet gedaan, echt heel erg lang. Dus ja, ik heb er in ieder geval heel veel behoefte aan en volgens mij hij ook. En als we thuis komen gaan we wel dingen schoonmaken en opruimen en zo in huis. Dat moet ook gebeuren. Kijk niet heel erg naar uit, maar als het gedaan is, is het super lekker. Ik heb net mijn sportoutfit aangedaan. Ik heb deze set aan van Gymshark. Deze sport-BH hoort erbij. En deze legging zit echt super lekker om mijn buik, vooral nu. Omdat hij natuurlijk een beetje boller is. Hoewel het nu echt een mini-bolletje is, moet ik zeggen, vergeleken de afgelopen dagen. Maar dat komt denk ik omdat het nog ochtend is. Ik heb nog niks gegeten, dus dit is echt het minimale van mijn zwangere buikje. Maar ja, ik vind deze legging dan wel heel comfortabel die zo hoog zit. Ik ben mijn elastiekje vergeten, jongens. Heel irritant. Jammer dit. Sleigh bells ringing, it's that time of the year. Singers singing about the season of cheer. Presents in our stockings, champagne corks are popping. Santa's jolly holiday. It's cold outside, but it's warm by the fire. Christmas carols being sung by a choir. Mistletoe and holly, goodness gracious. We zijn weer terug van het sporten. Ging best wel oké. Ik heb gewoon heel kampjes aangedaan, wat even geleden was. Maar in ieder geval beweging gehad. Ik zie wel wit, zeg. Nou ja. En wat hebben we gehaald? Oh, echt fantastisch. Extreem lekkere kaas. Heel lekkere. Bij de Hoogvliet, bij ons tenminste, hebben ze altijd hele lekkere met echt zo'n rand kaas. Maar dit zijn dus de hamkaascroissants. Ik vind hamkaascroissants, zoals ze het vroeger wel eens hadden met van die blokjes, ham erin, echt niet lekker. Vooral niet als het dan koud is. Maar deze met zo'n plakje, top. En dit was echt mijn craving de eerste paar weken van de zwangerschap. Nu niet specifiek, maar nu vind ik het gewoon nog steeds lekker. Maar toen had ik echt elke dag zin in. Blijf lekker doorpraten. Maar ja, maar ik ben dus een beetje misselijk sinds na het sporten. Heel gek sinds net. Neem je bij jou ook op? Nee, maar ik heb er zin in, maar ik ben ook een beetje misselijk opeens. Ik denk toch misschien dat dat door het sporten en dat hormoon en... Echt een beetje zo... Niet lekker in ieder geval. Meteen na ons croissantje zijn we maar begonnen. Dus de badkamer staat lekker in de schrob. Het ruikt al fris. Al die mandjes weer even gedaan. Alle producten. Marco is daar even mee bezig. Ik heb mijn All-Stars van Marrakesh in de was gedaan. Wow, heel veel schuim. Ik heb veel te veel wasmiddel en voor alleen All-Star. Nou, ik hoop dat ze in ieder geval weer wat schoner worden. It's magic. It's magic. Wat ook nog een heel projectje was, was om deze koffer weer een beetje schoon te krijgen. De wieltjes zijn nog steeds wel enigszins vies, maar ik was dus door de regen door de straten van Marrakesh. En hij stond daardoor de hele tijd nog in onze hal, want ik wilde hem echt niet verder in huis verplaatsen. Maar nu is hij weer te doen. Look at him now. En mochten jullie de vlogmas van gisteren hebben gezien, de stapel kleding die ik had verplaatst van mijn bed naar de kast omdat ik wilde slapen, ga ik nu echt opruimen in de kast. De badkamer is weer helemaal schoon en inmiddels heb ik me ook opgemaakt. Ik heb alleen nog mijn oogmake-up niet gedaan. Er zit een restje mascara van vanochtend. Maar ik wil heel graag het nieuwe Urban Decay palet gaan gebruiken. En ik dacht, het is wel leuk als ik dan wat ga filmen. We hebben vanavond een verjaardag, dus ik ga het iets later vandaag doen. Ik ga nu eerst editen. Ik moet nog de laatste dingen doen aan de eerste vlogmas. En ook nog de zwangerschapsvideo die online komt. Die zondag. Dus best wel veel te doen eigenlijk. Daar moet ik zo ook een paar fragmenten voor filmen. Dus dan moet ik eigenlijk tussendoor mijn oogmake-up doen. Oh, nou, in ieder geval komt allemaal wel goed. Ik heb in ieder geval even 2 appeltjes die ik kan eten. En ik heb net water gekookt. Dus ik ga weer even een theetje drinken. Oh, trouwens, we hebben net bij de Hoogvliet een kerstster gehaald. Vind ik altijd wel heel gezellig. En ook een heel schattig boeketje. Ik vind deze heel leuk, met die wilde bloemen ertussen. Ik hou er wel van als het niet zo georganiseerd is, maar hij had wel iets voller moeten zijn.
Misschien moet ik er even iets omheen dat ze iets dichter bij elkaar zijn. Nu valt het wel heel erg uit elkaar. Ik weet niet. Ik vind het altijd wel heel leuk in... Dit is eigenlijk een soort bierpul, maar wij gebruiken hem als vaas. Zoals ik al zei, gaan we nu even opmaken. En wat ik ook leuk vind, is dat ik dit palet ga gebruiken. Die heb ik opgestuurd gekregen van de week. Urban Decay Naked Honey. Ik heb al 1 keer hem gebruikt. En ik dacht, het is wel leuk om misschien even te laten zien wat voor lookje ik maak aan jullie. Ik vind het super mooi. Het zijn vrij warme en eigenlijk heel neutrale tinten. Geen heel rode ondertoon of zo, maar wel warm. Het enige wat ik persoonlijk fijn had gevonden, is als er een iets lichtere glitterkleur was. Want ik vind nu de glitterkleur die ik dan bijvoorbeeld op mijn ooglid gebruik, deze twee, gelijk behoorlijk geelgoud. En ik had het liefst wel eentje die nog een beetje champagne was. Ik begin met de allerlichtste kleur. Die gebruik ik gewoon eventjes om mijn ooglid nog wat lichter te maken. Zodat de kleuren die ik daarna aanbreng extra goed zichtbaar zijn. Dan met een blending kwastje ga ik in de kleur daarnaast. Die heet Sweet. Dat is een soort van, ik zou zeggen, taupe tint. Die kun je echt wel goed opbouwen. Hij lijkt heel licht, maar zoals je ziet komt hij op mijn huid echt prima naar voren. Ik zou dit bijvoorbeeld echt dragen als ik iets heel subtiels wil. Dat het niet echt opvalt als je oogschaduw op hebt. Maar nu komt dus het deel met de glitter, wat lastiger is. Ja, ik gebruik de kleur Golden. Echt een mooie kleur, maar wel heel goud, zoals ik al zei. Dus misschien dat ik zo even een ander palet gebruik om het iets minder geel te maken. Dat vind ik bij mij meestal net wat mooier als het iets meer dat rosé kleurige krijgt. Maar ja, het is honey hè, dit palet. En ja, het is wel honinggoud. True, true that. Dan ga ik in deze iets warmere bruin tint, Swarm. En die mix ik met Keeper. En pak ik weer die blending kwast en dan focus ik me iets meer op de buitenste ooghoek. En dat blend ik uit naar de arcadeboog. En wat ook altijd wel helpt en heel erg mooi is, vind ik, is onder het oog even een klein lijntje met wat donkerbruin van de oogschaduw. Dat maakt het wat meer geheel. En dan kan ik dat ook nog wat duidelijker aanbrengen met dat kleine kwastje hier in de ooghoek. Even met het licht meekijken hoor, want ik zit eigenlijk behoorlijk tegen het licht in. Ik laat jullie zo ook met het licht mee het resultaat zien. Oké, even met het licht mee. Als ik zo met het licht meekijk, dan vind ik dat geelgoud wel weer heel mooi bij mijn ogen. Die lijken super blauw. De oogschaduws werken gewoon heel fijn allemaal. Zo, mijn maag knort. In ieder geval, ik ben er positief over. Zo nog even een lipkleur opdoen. Even mijn highlighter bijwerken. En mijn omkleding maar eerst wil doen aan dat geknor in mijn maag. Ik heb net even al mijn zomerjacks en jasjes en zo van de kapstok gehaald. En dan gaan we die zo leuk in deze vacuümzak doen. Ja, hij kan veel voller dan dat. Maar goed, we willen het een beetje per categorie doen. Want als je natuurlijk de spullen er weer uithaalt, dan is het ook stom als ik nu bijvoorbeeld wintertruien bij zomerjassen doe. Want dan moet je hem daarna weer proeven. Ja. Waarom zitten mijn zomerjack hier dan niet in? Omdat jij één zomerjack hebt. I know, schat. I know. Oh, je moet dat eerst zo dicht doen. Zo'n soort hele grote ziplock bag dit. Ja, eigenlijk best wel. Stiekem hebben we dit nu al 3 keer geprobeerd. Maar volgens mij gaat hij het nou doen. Ja, ik zie nou echt lucht eruit weggaan. Maar ik ben steeds heel enthousiast. En nee, nu gaat het volgens mij goed. Oké, ik heb nog een keer geprobeerd met onze oude stofzuiger. En toen bleek hij toch wel ietsjes beter te doen. Want nu is het één grote, moeilijk zware plakkaat. En je ziet ook echt heel duidelijk dat hij vacuüm gezogen heeft. Het is best heel erg compact geworden, dus hij is wel heel zwaar trouwens nu. Zoals je ziet, ik ben klaar voor het feestje. Het is trouwens verjaardag van een stiefbroertje. En ik ga nu heel even laten zien wat wij hebben gemaakt. Want iedereen neemt even wat te eten mee. Eigenlijk moet ik zeggen wat Marco heeft gemaakt. Hij heeft namelijk deze hele bak gevuld met wraps. Dit zijn zoomwraps. Dit kipfilet wraps. Dus die mag ik wel, die niet. Maar ik denk dat heel veel mensen hier ook heel blij mee zijn. Ze zien er echt lekker uit. Die zijn met komkommer en deze met paprika erbij. Helemaal naar de geletag. Even kijken, is die aan het filmen? Ja. Hij was al aan het filmen. Oeh, hey, dat is een lichtpuntje van jou. Mijn outfitje.
jurkje. Dit jurkje is van Comdirect Fashion. Ik heb hem van vorig jaar, maar hij is er dit jaar weer. Ik zet even een linkje in de beschrijving. En ik vind deze heel mooi met mijn buikje. En hij heeft ook nog zo'n lage rug. Vind ik ook wel leuk. Ik heb er wel een spaghetti hemdje onder en hot pants, want hij is een beetje dun. Dus ik doorschijnend. Weet zeker dat ik er niks voorheen zie. En ik heb lekker gewoon zilver met goud gemixt. Dat het jurkje heeft zilver. Ik heb een glitter scrunchie. Ik heb een horloge. Met goud? Durf jij wel? Oh. Want mijn make-up was al goud. Dus daar heb ik niet echt over nagedacht. En ik heb een hele mooie lipstick op. Ruby Woo van MAC. Oeh, looking nice, baby. Dus zullen we gaan? Let's go. Ik laat deze trouwens thuis, denk ik. Nou, misschien film ik de hand. Neem voor de zekerheid mee. Ik neem hem wel mee. Juist. Maar goed. Ik ben net teruggekomen van de verjaardag. Het was echt super leuk. Ik heb er niet gevlogd wat ik al dacht. Maar ik wilde nog wel even wat laten zien, want ik kreeg zelf nog een heel lief cadeautje. Of wij kregen een heel lief cadeautje voor de baby. Met een kaartje van Nijntje. Met belletjes erin. Echt zo'n leuk squeezy balletje. Ik ben er echt helemaal verliefd op. Dus die gaat in de babylade, die zich steeds meer gaat vullen. En ik heb heel veel zin om even een maskertje op te doen. Dus ik had al mijn sieraden af, maar ik ga nu mijn make-up er afhalen. En dan ga ik dit maskertje van Filorga opdoen. Time Filler Mask. En dit is een sheet mask. Heerlijk. Ik moet nog even op de computer werken, maar dan vind ik het heel lekker om eventjes een maskertje op te doen. En ik heb even wat producten voor in het badkamerkastje gepakt. Want een aantal dingen zijn op of bijna op. Ik heb dit product van Filorga en dit is een Intensive Hydrating Plumping Concentrate. Een soort serum, wat geconcentreerder. Dan heb ik ook de Night Cream van Filorga, die ook heel verzorgend is. En van La Mer heb ik een Treatment Lotion voor na het reinigen. Dus het werkt als een soort van tonic. En La Mer ben ik altijd al benieuwd naar. En deze heb ik nog steeds niet aangebroken. Het is echt een reetduur merk. En ik ben best wel benieuwd of ik daar dan echt wat van ga merken. Dus dit gaat even naar mijn badkamerkastje. En dit masker van Filorga ga ik even testen. Hij ruikt zo lekker, jongens. Wow, ik maak een heel raar verstikkend geluidje volgens mij. Ik weet niet, was het beeld of zo dat ik zag waardoor ik benauwd werd omdat het zwart is? Maar deze past beter dan normaal. Normaal heb ik veel meer ruimte over vooral, maar deze sluit echt goed aan, zeg. Het is gemaakt voor mijn gezicht voor de verandering. Alleen bij mijn voorhoofd heb ik een beetje ruimte over. Wow, nice. Ik smeer alvast wat heel erg overdollig is in mijn nek. Ik ga mijn bril even opzetten. Love this. Yay. Ruim een kwartier verder. Dit ding is inmiddels wel vrij... Oh nee, mijn bril viel bijna vrij droog. Oh, heerlijk. Deze vond ik echt heel fijn. Hij voelt gewoon heel verzorgend, niet vettig. Ik vind mijn huid er ook heel mooi en stralend uitzien. Nou vind ik sowieso dat mijn huid best wel goed is. Ik heb sinds deze zwangerschap, misschien alleen de eerste week of zo, maar ik heb echt amper puistjes gewoon. Mijn huidstructuur is op sommige plekken wel wat grof, heb ik het idee. Maar ik mag niet klagen. Ik heb slechtere periodes met mijn huid gekend, zeker in de winter. Well, what do you want for Christmas? Het is tijd voor de adventkalender. We gaan naar vakje nummer 3. Het is namelijk geen 3 december, maar as I said, ik maak ze natuurlijk 3 dagen van tevoren open. We hebben hier een lippenbalsem van Douglas. Dan gaan we naar de kalender van L'Occitane. En hier hebben we een foaming cleansing cream. Oeh, super handig voor als ik bijvoorbeeld een weekendje wegga. Dan de kalender van Maybelline. Nummer 3 is een best wel groot vakje, moet ik zeggen. Zo moeilijk altijd dit met één hand. Elke keer kom ik er weer achter. Dit is een lash primer. Dus dat kun je onder je mascara gebruiken. En volgens mij moeten je wimpers dan extra mooi en goed uitkomen. En ik bedenk me dat ik gisteren per ongeluk nummer 3 heb geopend. Vet random van de Body Shop. Dus ik heb hier nu nog nummer 2. Ik was gisteren even in de bonen, denk ik. Dus we gaan voor deze. En in vakje 2 zit een Mango Bed Bomb. En dat vind ik zo leuk. Die ga ik bewaren als we een keertje naar een hotel gaan met een bad. Dus dit zijn alle goodies van vandaag. Jongens, ik ga heel snel slapen. Het is 1 uur 's nachts. Ik heb nog iets van 2 uur of zo aan mijn video's gewerkt. Alvast de vlog is voor maandag.
en de zwangerschapsvideo. Dan hoef ik morgenochtend alleen nog wat praatbeelden toe te voegen die ik nog moet filmen morgen. Maar daar heb ik al een soort lijstje voor gemaakt. Ja, en dan is die ook af. Maar ik wil ook om 8:30 mijn wekker zetten om de reacties op de eerste vlogmas te checken. En ook gewoon vlogmas van andere mensen te kijken en zo. Dus het is goed om nu even te slapen. Want dan heb ik in ieder geval nog een redelijk aantal uurtjes nachtrust. En dat is ook belangrijk, zeker nu. Dus ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken weer. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ik in ieder geval wel weer. En dan zie ik jullie graag in de vlogmas van morgen. Yay!